Rommelmiddag bij Jeugd IVN. Keniadag in IJsselstein. Het is vandaag 23 februari. Dit is het Pelemaasjournaal. Elke derde zaterdagmiddag van de maand wordt in Gijsteren de jeugdmiddag van IVN georganiseerd. Kinderen uit de hele gemeente zijn welkom om wat over de natuur te leren. Deze keer draaide alles om afval, waarbij er naar afval werd gezocht, maar ook werd verteld over het scheiden van afval. We hebben een thema ruim je afval op, ruim je rommel op, om de jeugd te laten weten dat dat heel iets belangrijks is en toch een vorm van bewustwording, dat ze zelf ook weten wat ze eraan kunnen doen. Dus dat ook voor hun geldt. Via een klokhuisfilmpje werd de kinderen uitgelegd wat afval is en wat ermee gebeurt. En vervolgens was het tijd om zelf eens te kijken hoe schoon of vuil Gijsteren is. Weet jij wat je gaat doen? Ja, ik ga afval zoeken en opruimen voor het IVN. En wat denk je zo al aan te treffen hier op het Gijsterse? Nou, veel afval, vooral plastic denk ik. Fruitpakken, soort van... Ja, en nog wat andere mayo, potjes en zo. Heel veel plastic en papier. En waarom zijn jullie dat aan het opruimen vandaag? Omdat dat goed voor het milieu is. Nou, ik vind het voor het milieu erg slecht. En verder wil ik er heel veel aan doen. En zelf gooi je niks op de weg? Nee. Dus jullie gooien alles in de prullenbak? Ja. Voor de jeugdafdeling hanteert IVN een andere uitleg van zijn naam. Het IVN staat voor Instituut voor Natuur en Duurzaamheid. Bij de jeugdleden noemen we IVN ook wel In voor Natuur. Het leren kijken naar de natuur, naar de mooie dingen. En nu dan toevallig ruim je rommel op. Ook het bewustzijn van wat jij met de natuur hebt en wat je er voor over hebt. Elke maand zet de organisatie van IVN weer een interessante middag in elkaar voor de basisschoolleerlingen uit de gehele gemeente. Vorige keer waren we bij de uilenmiddag. Toen hebben we de uilenballen opengemaakt en zetten allemaal badjes in. Dus jullie leren heel veel van buiten in de natuur? Ja. We hebben allerlei onderwerpen, het is niet alleen ruim je rommel op. We hebben in januari bijvoorbeeld een uilenmiddag gehad. We gaan in maart naar de Kasterijse Venne kijken naar nesten en hoe dieren leven. En dat vinden ze leuk en ook een vorm van bewustwording en bezig zijn. Je ziet het misschien niet, maar het vergt veel organisatie. Je moet voorwandelen, je moet gaan kijken hoe het gebied eruit ziet. Want dat weet je nooit van tevoren. Je kunt niet te ver van tevoren gaan kijken, want het kan altijd nog weer veranderen. Je moet zorgen dat je spullen en alles bij je hebt. Je moet overal aan denken eigenlijk, je mag niks vergeten. En spullen, die had de leiding genoeg bij. Ze hadden namelijk een paar dagen afval opgespaard voor de kinderen om te knutselen. En om zo te laten zien dat rommel ook weer een basis kan zijn om iets nieuws mee te creëren. De Jera en IJsselstein zond zondag de koor voor een uitstapje naar Kenia. Met muziek, beeldmateriaal en hapjes uit het Afrikaanse land werd de toon gezet. De IJsselsteinse Kim Spreeuwenberg organiseerde Kijk, luister en proef Kenia, samen met Nadje Fadiga. Dit was niet zomaar. Centraal stond namelijk een inzameling voor het goede doel. Nou, ons goede doel is het kindertehuis in Kenia, in Soweto Slums. Dat is een sloppenwijk in Kenia. In het kindertehuis wonen ongeveer 70 kinderen, allemaal een heel indrukwekkend verhaal. Deze kinderen hebben veel last van bedbugs. Dat zijn kleine beestjes die in de bedden zitten. En die steken de kinderen, er is heel veel last van, jeuk, brand. Kan je niet concentreren op school, heel lastig allemaal. Dus we willen graag metalen bedden voor ze regelen. Zodat in ieder geval die eitjes niet meer in het hout kunnen worden gelegd. En dat het bestreden kan worden, die beesten. Voor Kim was het niet de vraag of ze vrijwilligerswerk wilde gaan doen in het continent, maar vooral wanneer. Ik wilde vroeger als kind zijnde al heel graag
kindjes in Afrika helpen. Ik zag het op televisie en ik zei al vroeger tegen mijn moeder van... dat wil ik ooit een keer doen, die kindjes helpen. En toen ben ik een reis gaan maken met mijn gezin, met mijn ouders en mijn broer. En toen waren we op een schooltje en toen zag ik die kindjes en toen dacht ik, ja, dit wil ik zo graag een keer doen. Als ik het wil doen, moet ik het nu doen. Want als je, hoe ouder je wordt, dan ga je op een gegeven moment niet meer dat besluit nemen. Dus heb ik mijn baan eigenlijk opgezegd en ben ik die kant op gegaan. Voor de dames is één ding zeker. Hun tijd in Kenia heeft een blijvende indruk achtergelaten, waardoor de kans op een tweede periode van vrijwilligerswerk zeer groot is. Ja, ik zou zeker nog wel een keer terug willen gaan. Ik vond de ervaring zo mooi die ik daar heb beleefd. En de mensen hebben mij zo'n warm gevoel nagegeven. De gastvrijheid, een enorme levenslust. Want hoe moeilijk ze het daar ook hebben, het zijn immens vrolijke mensen. Je hoort ze bijna nooit zeuren. Dat vond ik heel bijzonder. Ja, ik doe op dit moment een opleiding. Ik ben net begonnen, dus ik moet nog 4 jaar. Dus ik zou graag over 4 jaar nog wel een keertje terug willen gaan. En dan het liefste weer terug in het weeshuis en dan misschien meer geld ophalen en daar nog meer voor kunnen gaan doen. Voor Kim is er nog een speciale reden om Afrika nogmaals te bezoeken. Ja, ik heb dan daar een vriend ontmoet. Ben daar verliefd geworden. Dus ja, wie weet, ik ga sowieso nog wel vaker terug dus. Maar wie weet gaan we daar wel wonen, dat weten we nog niet. En terugkomen in het weeshuis zullen Kim en Nadje zeker mogen, want hun initiatief bracht €1100 op. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met morgenavond 6 uur. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Komende nacht blijft het droog. De temperatuur zit met -1 graad net onder het vriespunt. Overdag wisselen stapelwolken en opklaringen elkaar af en wordt het, mits de zon even doorbreekt, zo'n 7 graden. Ook is er wat winterse neerslag te verwachten. Ik dank u voor het kijken en heel graag tot de volgende keer.